Oet Landgraaf wordt het 45-11 met het liedje door Christen Zijkmet. Ja, ik ken me vast, dat ze Zijkmet Chris. Hoe ze ook Zijkmet kan schrijven, zet ze als ze ergens komt en de geurt te vullen met confetti. En dan voor confetti geeft het liedje van Maud. Hoi Maud. Hoi. Ik heb net even naar die clipjes zitten kijken alvast. Bij dich, Ja. volgens mij hebben ze nu nog confetti overal op plaats. Waar ze denkt van, goh, wie komt ook confetti? Of heb ik het mis? Nee, dat is zeker waar. Ik kom nog wel eens confetti tegen en hoe is dat ik denk, wie komt dat nu weer hier terecht? Dus dat is zeker waar. Ja, de bus pas 3 jaar bezig, loos ik in het briefje wat we netjes van dich gekregen hebben. Maar de bus wel degene wat in Gelijn gewoon de slager heeft, hè? Nog altijd eigenlijk, toch? Ja, eigenlijk wel. Ja, nog immer ja. Omdat natuurlijk nu geen concours kan plaatsvinden. Ja, maar wie is dat dan? Want vorig jaar was ze dan dus nog pas 2 jaar bezig. En dan wint ze gelijk dat toch wel prestigieuze liedjesconcours in de stad waar het LVK's bekoos. Ja, wie het kent is eigenlijk een goede vraag. Ik heb niet echt een idee van. Het is eigenlijk gewoon gebeurd. Het leek me heel erg leuk om mee te doen. En dat heb ik gewoon gedaan. En ik dacht, ja, wat er goed komt, dat zie ik dan wel weer. En toen ging ik toch met de winst naar huis. Dus dat was wel heel speciaal, ja. Bus er open ingestapt. Ga je ze nu waarschijnlijk ook weer doen in de halve finale van de LVK. Paul, Lene en Ronald Klaassen die schreven die liedje. Wie komt ze aan die twee? Nou, ik doe eigenlijk altijd wel in de Gelense Revue met van de Vastelovensvereniging van de Vlarissen. En daar maakt Ronald wel muziek op en Paul schreef de teksten. En toen zijn we dus vorig jaar gaan kijken van, we kunnen een Gelen een liedje doen. En dat sloeg zo goed aan en het was zo'n fijne samenwerking dat we dachten, nou dan doen we voor het LVK ook goed met z'n drieën gaat neerzetten. En dat is gelukt, dus ja. Het is een beetje een Zuid-Amerikaans liedje. Hè? Heb je een warm temperament, wie dat dan heeft? Ja, dat durf ik eigenlijk niet zo goed voor mezelf te zeggen, maar dat zou wel heel goed kunnen. Goed, ik ben gewoon kijken naar het clipje. Gezint, dames en heren, houd je vast. Hop, dat moet nooit bij je toeschot met alle confetti. Gezint moet in een badje met confetti, in de natuur met confetti. En nog veel meer. Ik kondig hem vorig aan, liedje nummer 37. Het ook nog confetti, hier is Maud.